leuk dat we erbij zijn. Deze keer ben we op de preekstoel. Preekstoel. Nou ja, je zult wel zien in de vlag van praat ik merk een paar keer. Maar in ieder geval daar ben we en Stwarm Hans die is gelukkig een beetje die rode kant op hier. Dus daar hebben we net zoveel last meer van. Het water knapt op en het is nou een flinke klimje naar boven toe. Dus ik had eigenlijk best wel zwier. Maar de regering had er in ieder geval nergens last van. Dus waarschijnlijk stel ik me aan. En stelt het gewoon neer voor. Maar zullen we maar nee. Grote plezier. Zullen naar de Prijkenstoel. Dat is die scherpe berg nu. Maar eerst een broodje had hij en betreft het, want het is hier prachtig mooi waar. Het had, ze wat de hele week had het hier dus hard waait door die, hoe hier trekken we? Ik weet het niet meer. Maar in ieder geval door die rare warm die Ans die dat. Maar het is hier nog prachtig mooi waar. Nou ja, het is mooier op het moment dat wij daar die bergen niet worden. Dus, maar eerst even een broodje gehad hier bij de bakkerij. En eten heb ik voet. Oh, ik weet niet zo laat het is. Volgens mij is het nu een kwartier van jongen. Dus nu ben ik net op eten. Maar ik net de laatste. Eerst een broodje. Nou, hier staan we. We doen alweer de Prijkenstoel. Hoe heet dat ding eigenlijk? Ik weet het nog niet. Maar in ieder geval die berg, die steile berg. Maar dit is mooi er ook erboven. Dus Jalwijs ben wel zin houden, de hele bubs komt weer om. En dan zullen we er pas de vanmiddag om 3 uur zullen we dat lonen kennen. Nou ja, dat is een beetje te laat, want dan is de dijk om. Dus, maar nu ligt het erop dat we hier ook nog mijn bus naar beneden kennen. En die bus die zou dan om 12 uur vanmiddag, of om 12 uur vanmiddag. Nou, dat zullen we hebben. Dus ik zal even zien. Voorlopig is het weer een mooi incentie, dus dan maar de strootjes maar even uit. Dat is even naar ons. Nou, we zijn gewoon de barrendag begonnen. De politie rent voor me. Mooi met taxi ingebracht. Dat is wel een gelukje, want dan hebben we nog 4 kilometer extra maken. Maar dit is nog wel lekker klim, ja. En dit is helemaal stoer. Je had een litsen op de schouder. We hiem je nou al. No, ik net. Oh ja. Ik. Nou. Daarboven ligt het dat het een beetje vlakker wordt. Daar ren ik meestjes. Nou, hoe dan ook. Die komen er best. Later. In die Jalwijs op een berg in wat zin houden. Omdat er geen parkeerplek meer boven wie. Tenminste, dat zijn ze. Dan kun je heel mooi naar beneden zien. En nou, daar beneden in de plek nou. Dus achteraf gaan we ook gewoon terugrijden kennen. En Peter zet er altijd vaak beter bang. Nou, dat wordt misschien wel over uit meer. Nou, we zijn in ieder geval op zo'n tussenplakje. Ik natuurlijk alles doen bij campertrips. Maar goed, dat mag nog niet zijn. Komt goed. Ik denk dat we die kant uit moeten. Dat is de eerste kant. De andere kant donder bij de bergdal. Nou, een stukje verder. Oh. Lekker een klim, ja? Dit is een recht stukje, dus je kan even wat bekomen. Doe maar eens voor jezelf praten. Oh, de politie ook net op bekomen. Nou, we gaan wat verder.
had ik al gezegd dat als het net meer oprijst, dan zit hier een huisje. En dat schijnt toch het plakje te zijn dat nou ja, als het echt niet meer oprijst, dat ze die helje. Ja. Hoe staan naar beneden te gaan, dat weet ik niet. Maar het wordt je in ieder geval wordt je steeds vlakker. Dus zoals ik al zei, ik denk dat we er zo wat winnen. Nou, we dachten dat we er zo wat winnen, maar dit krijgt een bordje dat het hier nu nog een kilometer is. En ja, valt het nog mij of valt het daar? Nou, ik kan ook net zeggen dat het daar valt. Het is beslist net een makje. Maar het is te doen. Maar nou, een kilometer dus. Nou, dat doen we nog maar. Nou, je naam is net met dronen in ieder geval. Met dronen? Nee. Maar het wordt heel stijl naar beneden. Oh, dat is wel mooi. Boe. Boe. Oeh, ja, gezegd. 2015 het laatste naar beneden kuttelen, hè? Oh, dan valt het daar, ja. Dat vraagt niet alleen, dat wordt het tijd. Maar daar is het. Dus je maakt nog niet steekje. Nou, het lijkt er toch echt op dat we hem hellen gaan. Hem hellen. Hier is er. Oh, zie je, ik ga weer in een paar onder zitten. Och, dat gaat het voor zijn, hè. Nou ja, maar zit er wel mee te voor. Nee. Nou, te drinken, dat kennen we waarom. Voor het gevoel 15 kilometer, maar ik vind het ook maar een kilometer sjouwer. En ja, nogmaals, best wel pittig, ja. Zo nou en dan. Een beetje steekjes binnen, dan moet het even raar klimmen. Dus, maar goed, zo nou en dan wat stapje. En mijn knibbel is ook net helemaal 100, maar het voelt me niks aan. De waarom-reis is denk ik nog minder. Omdat we dan maak ik op die knibbel steunen steeds. Nou, ik heb stakken bij, dus is het wel. Dit hebben we in ieder geval halen, dus dit kunnen we afvinken. Ja, je moet wel iets in wij rennen. Maar in ieder geval, we zetten de waarom-reis erin.
Nou, dat zal een beetje meer op een knippeltje zullen komen, denk ik. Maar ik leef eens zo door. Nee, wat laatste beelden. Hey, para acá, hacer la foto. We moeten echt naar beneden doen erin. Het was toen 15, hadden we dat de laatste weer. Nou ja. We hopen dat dit hier goed wordt. Ik zou zo maar op een ronde zetten dat ik denk van nou. Wat toen 23 was ik wel even niet hier worden. Makkelijk. We zien wat beneden. Alleen opletten. helle. 4,57 kilometer, dus 4,5 kilometer. En ja, het is nu het 10 van 4. Dus, en er zijn best wel een paar mensen die er nou omheen gaan. Dus ik ben nog een uur kon kijken. Nou, we hadden vrij vlot in. En eerlijk zijn de waarom-reis voor mij ta. Het is zo dan is wel raar knoffeling, maar het gaat in ieder geval goed. Dus nou, dit ding kunnen we in ieder geval afvinken. Dus de prijkenstoel, hoe heet het we? Prijkenstoel, nou. Preekstoel. We kunnen hem afvinken. We zitten hier onder een welverdiend ijsje. En een colaatje. Nou. Ja, dat wie de preekstoel. Nou, wat een hechte. Dus het is mijn denk je net, ja, zulke hechten. Maar het is wel mooi. De volgende keer dan beziek je een staafkerken. We hadden dan eigenlijk een beetje te lang te rijden. Dus op een gegeven moment dan wordt het zo laat en dan kun je nergens meer een plakje vinden. Want dan had iedereen de plakjes al bezet. Dus, maar wel hele mooie beelden met je kennen en mooie plaatsjes je kennen. Dus, maar dat zullen we in ieder geval volgende keer. De volgende keer is er echt net om vrede man om 8 uur. Maar een sneurde middag om 3 uur. Dan komt er online. En ja, dat lijkt me gewoon een beter tijdstip. Dus de volgende keer sneurde middag om 3 uur. En dan bezieken we dus die staafkerken. Nou, heel mooi. Voor nu bedankt voor het zien. Doe even een toemke. Zet dat beltje even aan, want dat is makkelijk, want ik krijg hem gewoon er komt er volgens mij een stipje bij of zo, als er dan weer een nieuwe vlog online is. Tenminste, nou helemaal beneden binnen. En zet je eronder een waar je hem ervan vinden. Vind ik altijd leuk. Hè? En dan zullen we nog maar de volgende keer, maar dan ben we weer op paard natuurlijk. En dan nog steeds in Noorwegen. Hey, laters.